Hey guys, it's us. I just want you to like, comment, subscribe, and share. Here's my cousin and my sister. Hi. Happy New Year, guys. I'm so sad because you know why? Because I left 2025 alone. And this is bullshit, man. And Junior died. And I left grade 4. I'm so fucking sad. This is bullshit. No, die kinders like dagen ook. As hy man. Nee, kinders raak grauw deesdae. Kinders zijn van 2025 af. Ik weet die 2025 was nog bedelijk. No. Maar gaan door die mensen drink pakkie. Krijg vat, joh. Trek stijf. Die mee, joh. Die mensen worden daar verkracht. Dood. Die mensen in Zuid-Afrika worden gesteel. En allemaal ons. ja, dus daarom ik zeemels nou. Mijn laatste woord was ook, ik heb gepost, want die toen ik wel met hulle praat. En die weer alleen, als haatbreken. Mensen worden gesteel, verkracht, rookdagen, raak, dood. Oh ja, mensen, die daar zien niet die mensen, als we ja, van die mensen in sorens. Die mensen willen trappelstories zijn, joh. En voilà, zie je. Mannen willen trappelstories praten. Ja, hoor over die beetlakken dan. Ik praat ons elke dag van het. Ja, ik zie Galanda. En dan wil we krijgen op de nijf. Dus daarom heb ik nou getrappen dat die phone nou. En hij lijkt van dat praat. En ja. Dus daarom ik zeg 2026 is bad luck. Guys, I'm going to grade 6. He's going to grade 5. She's going to grade 4. I hope 2026. I live 2025 and grade 5. That's so hard working. Everyone is leaving me behind. It's so sad. My best friend's name is Liam. Here's my best cousin. Here's my best